Welkom bij onze Greenie in Betweenie. Ja, dat is de naam geworden voor onze bus. Het betekent zoveel als het is ons tussentijdse huisje op wielen, zeer mobiel om alle plekken te bezoeken. Maar uiteindelijk willen we duurzaam wonen en leven op een vaste plek. We hebben gekozen voor een bed dat je kan opklappen. Daar gaat hij dan. De beddenflow. Omdat we overdag ook siesta willen houden soms, hebben we ook voor gezorgd dat er altijd een deel van het bed zo is dat je erop kan liggen. Wel te rusten. En om het bed neer te leggen gebruiken we een heel simpel systeem van een paar houtjes. En de bedbodem komt hier dan op te rusten. Het is tijd voor een kopje koffie. Dit is onze tank water. Onze kleine keuken. Ons gastankje waar we ook al 2,5 maand mee doen. We hebben hier ook een klein tonnetje voor noodgevallen. Je kan hem er niet eens uit krijgen. We hebben een tonnetje voor noodgevallen. Als je 's nachts moet plassen. Ook handig, allemaal vakjes voor zaken als een snijplankje en de hendels voor de pannetjes. De koffie erbij. Als ik nu denk, ik heb wel zin om een kopje koffie in de huiskamer op te drinken, dan gaat dit gele hendeltje naast mij omhoog. Ah, lekker bakkie. En hoe nemen we al onze kleding mee? Nou, we hebben dus deze... Oh, shit! Ja, je ziet dus meteen een probleem in deze camper voor mij is dat ik er niet rechtop in kan staan. We dachten eerst van, ja, dat is niet zo erg. Uiteindelijk blijkt dat ik het toch wel heel vervelend vind. We zaten dus te denken van, hoe kunnen we simpel meer opbergruimte creëren? Ja, we waren in een campingwinkel en daar hadden ze dit soort shoe organizers. Kennelijk zijn er dus mensen die met 6 paar schoenen naar de camping gaan. Maar wij bedachten van, hier kunnen wij prima onze kleding in opbergen. En hij kan ook heel netjes dicht. Zo lijkt het een hele nette camper. Hier zit nog een horretje verstopt tegen de muggetjes. Je snapt. Ik snap het idee. Hij past wel hoor, in het echt. Een ander heel speciaal vakje. Zie je niet? Hierin zit namelijk het tweede huis. In de vorm van mijn tentje. Als ik Oscar zat ben, dan kan ik mijn tentje een dagje opzetten. Ja, dit zijn onze gordijntjes. Die zijn gemaakt door de moeder van Hilde. Super lief. En ik heb het ophangsysteem bedacht. De meest fijne feature is dat de gordijntjes onderaan vastgezet kunnen worden met magneetjes. En zoals je ziet kan ik dus wel in de camper staan en dus 's ochtends mijn yoga-oefeningen doen. Hallo, welkom op het dak van onze camper. Hier liggen onze zonnepanelen. We zijn heel blij met deze zonnepanelen. We hebben heel goed installatieadvies gekregen van Independent Solar Solutions. Een van de belangrijkste redenen waarom we zonnepanelen hebben is zodat we ons mobiele kantoor hier kunnen opzetten met een laptop. Het tafeltje past precies in het gangpad. Nou, ik zit helemaal geïnstalleerd. Mijn laptop wordt op dit moment opgeladen door de zonnepanelen. Dus ik ben helemaal klaar voor een werkdagje. Ik moet Hilde altijd een beetje overhalen om op de computer te gaan werken, want daar houdt ze niet zo van. Wat doet Hilde dan liever? Hilde werkt liever in de tuin buiten met de bloemetjes en de bijtjes. Graaft kuilen. Wat leuk dat jullie hebben gekeken naar onze rondleiding. We hebben er veel plezier aan beleefd om het te maken. Het is een hele tour eigenlijk geworden, terwijl het zo'n klein huisje is. En als je nog meer vragen hebt over hoe wij de camper hebben omgebouwd en wat voor keuzes we daarin hebben gemaakt, dan vinden we het leuk om dat te horen. En even goed als je benieuwd bent hoe het is om als stel te wonen en te leven in een camper. Ook daar voelen we ons heel open over. Ook al is het een avontuur op zich. Ja, lang niet altijd makkelijk. Maar heel leerzaam. Dan is het nu tijd voor ons om een beetje eten in het buikje te stoppen. En voor jullie tijd om je computer dicht te doen en lekker naar buiten te gaan. Tot de volgende keer. Doei!